nog eens een blaasballetje. Dat is nog eens een blaasbalk, hè. Echt wel gesmeerd. Oh, hé, de brandweer. Ja, dat is van 1850. Dat is een Belgische ding, is in Brussel gemaakt. En daar stonden gewoon twee brandweermenkes, die moesten er volgens mij heel hard mee Nou, rennen, dat of ging, niet? die werd vroeger had je brandkoelen met water erin, hè. En dan werden door mensen weggetrokken. En dan werd in de brandkoel gezet, werd dat uit de slede getrokken. Dat zat ze op de grond neer. Die zucht alleen maar aan. En dan werd die zo weggepompt. Dan komen die stangen hier doorheen. En dan werd de zo met 4 man werd die opgepompt. En die werd met de hand gevuld, hè. Maar dan ging ze toch onder het pompen ging ze dan toch zo wat met de vuut van de grond af, of niet? Nee, maar nee, dit stond op de grond. Oh ja, dat was dan het bordes om te... Ja. Die werd zo uit je slede getrokken. Nou, daar was de slede voor. En dit waren de filters, hè. Als je met de emmer stroet moet, dan moest je dat hier inkiepen. En bleef hier de waterplant of zo wat, bleef dan hierin hangen. Hè. Was al wel, maar dat was een keer onderhand afgebeurd, voordat dat geblust was. Ja, dat ging toen nog echt Kijk, hier hebben we op totaal andere... op jachtafdeling, hè. Oh. Ballenklemming. Ja, ik ben blij dat ze dik stond, want... Ja, dat zie je ook al niet meer zo vol. Op die mergje, de meeste mergje is dat, is dat verboeien. Dit is wel een enorme Johnny, hè? Waar was het even? Van een berg. Maar die hebben gekocht, kijk, dat is puur handwerk, zie je dat? Dat is allemaal gesmeerd, zeg maar. Er is geen laswerk aan. Dat is allemaal gesmeerd. Ja, wie al zal zoiets zien? Die is over een ongetje hoor, dat denk ik. Over een ongetje hoor. Ja, die heeft honger. Ja. Die moet op. Zo kijken een snoek van 3 kilo die gaan als ze honger heeft. Kijk, dat is ook apart. Die knunkjes, zie je dat? Dat is een mollenkanon. Een mollekanon? Ja, er ging kroet in, er ging een kugelken in. Dan span je de haan naar achter. Oh, als hij met zijn snoet er tegenaan Ja. ging. Dus schoot zichzelf kugelken door de kop. En dat zijn er ook, zie je dat? En dat zijn booby-traps wat ze vroeger hadden in het leger. En ook dievenkanonnen, zeg maar. En een soort die kost dan spanning. En dan denk je een stroekeldrood. Ja. En als je dan tegen de draad aan liep, Dan ging Dan het ging geweer af. dan ging je af. Dan wist je dat er immers binnen was. Ze zeggen wel eens over de wereld van vandaag, het is een vrede wereld, maar het was vroeger ook, kost dat ze is er ook ook wat van, hè? Op vandaag werd het allemaal een beetje in de hand gegooid. Kijk, en dat zijn allemaal witbestekers. Maar allemaal, zeg maar, met hand gemaakt. Zie, dat zie je nergens gelast. Dat is allemaal geklonken en dat is ook allemaal met hand. En wat zien dat voor stekers? Dat deze vruchten vestbesteken, de sneuk en de kerp, de zoene, zeg maar, of zoene. Goeiedag zeg. Hé, is een piranha toch, of niet? Dat is een piranha. Ja. Ja. Dat is een piranha. En dat zijn mooie palingstekers. De stoekers vroeger met een lange stiel. Stoeken dat zo in de modder. En hopen dat er een poling tussen Er een naald tussen zo, joh. Ja, ja. Ik weet niet of ik dit gaat redden, Rudy. Misschien moet ik gewoon wachten tot we het... Ik wil wachten hier. Is goed, joh. Hier. Ken je dat? Over een ongetje rood. Dat is Nou, van- ook iets waar dan... Moest dan hier... Ja, die ging hier onder doorheen. Ja? En dan ging die veer ging hier achter, hier tussen dat stukje. Ja? En als je mol dat een moe doodje, dan spring je ook zo de mol hier tussen die ring en die dingen zo ertussen. Godsamme zeg. Maar het is een spul dat dus niet meer... Nou weet ik ook hoe de uitdrukking Emes Molle vanaf komt. Ja, juist. Ja, juist. Ja, juist. En bedankt. Ja. Nou, dat was de afdeling vis en val. Ja, best wel. Hier komen we op de motorische afdeling. Dat zijn de motoren. Dat zijn de motoren van de 100 Newton. Kijk, er zit de versnellingsbak zit nog los van de motor. Op vandaag is dat allemaal gezet in de motorblok samen, zeg maar. Dat is wel een hele gave. Ja, heel gaaf. Wat is het voor een merk? Dat zijn Franse motoren. Oké. Dat is een Terootje, dat is een Motoroon. De dingen, dat is ook een Terootje. En dat zijn de vuurlopers van de brommer, zeg maar. Als je een vis ontwikkelt, zeg maar, dan hebben ze een losse motor. Kijk, dat is een BSA, zie je dat? Kijk, en dat is ook een Duitse. En dat is een Engelse. Dat moest de biefstuk warmer.
Dan maakten ze het vlees op de motor of zo. Ja, Echt hoor. weer die wangen achter lekker warm. In Een de zomer. biefstuk weer hoor. Ja. Briljant. Ja, zo. En we hebben een hoop van die kredietlampen, zeg maar. Wist dat natuurlijk allemaal waar? Ze hebben een auto. Komen er wel eens, zien er wel eens mensen die tegen ook zeggen van, ik bijvoorbeeld op zo'n motor of zo, van, ik bied er zoveel voor. Ja, dan hebben ze toch pech, dan doe ik het toch niet weg. Ja, maar je zegt net van, ik ben een chakeraar. Ik ben een chakeraar en wat ik dubbel heb, dat doe ik nog wel eens. Oké, maar wat eenmaal hier in het museum staat, Ja, dat wordt al heel raar lopen, wilt je dat Ja. van de hand doen? Dan moeten ze me toch van de zak afbiegen, want dan... Van de zak afbiegen. Dat nog de klompen moet vliegen. Bij wie is je Zo man? wat dat je zegt, dat kan ik niet meer weigeren. Daar kan ik het twee stukjes van. Want als je ergens van een motor gaat kijken, je weet wat moet ik gaan zoeken. Ja. En ik weet de plek wel. Ook met antieke fietsen en met dingen allemaal zo. Dit is ook een juweel, hè? Ja, ook een tarotje. Ja. Ook een beetje sportuitvoering. Wanneer doe je... Oh, kijk. Dan ben ik Rudy, kijk. Dat is een foto van... ja, wanneer is die gemaakt? Gisteren? Die foto. Nee, die heet je al een paar jaar. Hè. Die heet je al een paar jaar. Hier, dat is meneer zijn vader dan. In Suriname. Die is ook verhongerd met de motor. Wie is de goeie man? Dat is meneer zijn vader. Eerste vader? Ja, ik heb er twee uit. Die mensen doet, dus is mama op Nouwherk trouwens, met een Wierter. Ja. Zodoende ben ik ook in Wiert gekomen. Ah. Maar die woonde eigenlijk in Den Haag. Ja, ik huur nog wel zo af en toe wat Ja, zo verhaalde- weet je, wat je Hollandse Wierter tussen. Ja. Oh, dat zeggen meer mensen. Dus dat... Maar ik zwerf hier al 64 jaar rond. Hè. Maar is dit ook biologische vader dan? Dat is mijn biologische oké. vader. Die heb Daar- ik gemaakt. En is toen naar Suriname gegaan. Ja. En is verongelukt met de motor, is zijn nek gebroken, is daar open gegraven. Dus je hebt dit nooit gekend? Ik heb die noes gekend. En dus zijn man is op Nouwherk trouwens met een marineman. En dat was een Weertenaar. En ben ik door 6 jaar ben ik bij mijn oma en opa geweest in Den Haag. Toen werd ik wat te baldadig. Je zei, gooi je ook met een Weerteer. Want dat was gewoon niks kapot te maken. Oh, Den Haag. Ja. Heb je nooit de behoefte gehad om... Ik met je familie heb ik altijd contact gegooid. Ja? Met mijn opa en oma. Nou leeft nog een tante en een oma leeft nog. Van de 8. En dan kon ik elk jaar gewoon even her en dan vind ik die mensen geweldig. Als ik daar binnenkom. Ziet je wel ooit bij het graaf geweest? Nee, in nooit. Suriname? Ook Nee. niet de behoefte Ik ben gehad? wel bij die club. Dat is in Dordrecht is dat. Daar kom ik wel regelmatig. Ik ben ook op, geabonneerd. Op de TRIS is dat. Wat voor club is dat dan? TRIS Troepen in Suriname. Ah. Ja. Zo noem je. Wat een verhaal. Ja. Ongelooflijk. Kijk, dat is ook onder booby traps staat. Ja, dat vind je volgens mij wel leuk stiekem, hè? Ja, ja. Oh, nou kom we. Dit is een beetje onze afdeling. Ja. Dit is van een Philips, hè, van 1940. Dat is een mooie dia-apparaat. Maar hier kan je ook dia's mee maken, hè? Of mee projecteren, zeg maar. Maar dan komen weer 2 diodes tegeneen aan, hier binnen. En dat maakt dan contact. En dan krijg je een vlampje. En dan projecteer dat zo op het scherm, zeg maar. Het is ook volgens mij wel belangrijk om te weten wie alles werkt, hè? Ja. Ja, dat is gewoon, dat is... ja, ik ben niet van die tijd. Ik moet alles uit de beuk halen. Want ik heb een grote kast vol met beuk. Maar je wilt wel, als je een verhaal vertelt over iets wat je hebt in het museum, je wilt wel geen weten woord je over hebt. Ja, ja. Want de lui vroegen dan van, ja maar wat is dat? En als ze dan zelf zegt van, ja dat weet ik ook niet. Nee, Dat schiet niet op, hè? Maar dan steek ik nog zeg, wat is dat hier? Ja, wat is het? Een gehaktmeulen? Nee. Wat Kijk, zijn dit dan voor rare dingen? kijk, dat doe je omhoog. Ja. Hier doe je die wingfles met half omleeg. En dan draai je mee. En dit zit zoiets in het water. En als je hem draait, dan pompt je het water boven in de wingfles. En dan maakt ze wienfles schoen. Juist, een flessenwasser. Dat is een flessenwasser. Ik geef het toch gaar niet, een flessenwasser. Ja, een flessenwasser. Dat komt uit het Wiengebied. Maar ik ben nou hier ben ik wat voor Wien op aan zetten. Briljant. Och, hier is zelfs een complete, een afvul.
Ja, dat is voor de vullen zeg maar. Dat zijn de filters. Hier wordt de wien doorheen gefilterd via de pomp, hier doorheen. En dan gaat het vanheen uit, gaat het zo naar de dingen neer. Leuk. Ja, dat is ook een flessenwasser. Ja, iets groter. Iets andere formaat. Kijk, dat is ook een apart apparaat door. Wanneer wist je voor het eerst van, ik wil een museumpje? Nou, dat kwam eigenlijk zo, want dit zijn mijn peerstallen, hè. Maar ik heb altijd een peerd gehad. Ik kwam hier boetenaar wonen, maar ik heb altijd motor gereden. Dat is een beetje een familietrekje. Net zo wie de biologische vader? Ja, Ja. en mijn zoon die reed ook motor. En de vrouw was een beetje bang voor peerd geworden. Ik had eens een slaag gehad en dan kom ik een ziekenhuis terecht. Erg hartstikke scheef eraan. En van de braafste peerd wat ik ga, ja. Maar de vrouw had erop doen. En we reden samen dressuur, hè. De vrouw had er niet meer op. Ik zeg, als ik dadelijk weer in het ziekenhuis kom en die durft niet in de stal in, dan zit ik met die peerd daar. Dan heb ik die peerd maar weggedaan. En toen had ik die stallen. Maar ik heb vroeger ook een beetje een antiek gedaan. Ik zeg, weet je, en ik ga nog wat klikken, want dat oud gerijwij was zo. En weer dicht. En dan ben ik gaan verzamelen. Op het duur kwamen een paar mensen kijken, er kwamen groepjes wij wel zo. En veel fietsgroepen wij wel zo. En zo is dat een beetje ontstaan, zeg maar. En ik heb hier achter een mooie Engelse bus staan. En dan gaan ze dan onder een boer gaan ze koffie aan drinken, wij wel zo. En voor een minimaal bedrag. Ik ga nou even op mijn gevoel af, hè. Als Emus op dit moment in zijn element is, dan ziet jij dat nou op deze plek. Ik wel. Ik leef er wel eens in. En als de mensen interesse tonen, dan blijf ik aan kallen. Dat ken ik. Dat is nou in het aard van het beestje. Maar wat is er nou leuker dan ergens passie voor hebben en dat ook te delen met Lu? Ja, dat vind ik heel schoon. Ja, Heel schoon. Heel schoon. En de interesse, die begint eigenlijk na 30 jaar begint dat te komen. Doordat ze 30 is geworden? Ja, of wat? Ja. Dan komt interesse man. Dan ga je zich meer openen voor Voor andere dingen. in het leven. Ja. En ik heb vroeger dingen aan het doen, ja, dan is het toch een beetje eng.